Sam Larsson had uiteindelijk vandaag denk ik toch meer ingezeten dan deze nipte nederlaag. Ja, het voelt niet best natuurlijk. En, ik heb net gezegd, ik vind dat wij in die andere wedstrijden, bijzonder die twee thuiswedstrijden, hadden wij die punten moeten pakken. Hier is natuurlijk tegen Porto uit altijd lastig. Maar ja, wij hebben wel twee doelpunten gemaakt. Ja. Hoe zeg je dat? Ja, en jij maakt die 2-2. Wat een moment was dat? Ja, het was een mooie bal van Tyrell. En ja, ik duikt op die eerste bal en zat er mooi in. Maar ja, als ik heb gezegd, als je twee doelpunten scoort hier, dan zou dat eigenlijk genoeg. Wat komt er dan los? Want jullie komen 2-0 achter en de manier waarop is natuurlijk niet goed. En dan knok je terug in die wedstrijd. Wat gebeurt er dan in je hoofd? Ja, we wisten natuurlijk van tevoren, van die thuiswedstrijd, dat wij die kansen kunnen creëren. En hebben we ook gedaan. Wij hebben meer dan genoeg kansen gecreëerd. En ja, je weet dat zo'n ploeg geeft veel ruimte weg. En dan moet je die ruimte benutten. En ja, uiteindelijk moet je ook scoren. Jij speelt niet meer alles, hè, onder de nieuwe trainer. Niet meer alles in de basis. Hoe is dat voor je? Gewoon bikkelen, of hoe heet het? Ja. Gewoon doorgaan, gewoon trainen. En laat zien wat je kan. Ja. Zondag wellicht weer een kans erop in. Een wedstrijd die vorig seizoen lekker was voor je. Ja, zeker. Dus zondag ook. Dan moet Feyenoord opnieuw diep gaan waarschijnlijk. Hè? Tegen een goede tegenstander. Dat was in Arnhem zo. Vanavond weer. Het is de vraag bij Feyenoord dit seizoen steeds van kan dat? Is die energie er om drie keer zo vol te gaan? Ja, dat moet. En het is ook een beetje wennen natuurlijk. Eén week speel je drie wedstrijden op een rij. En die andere is misschien één. En ja, uiteindelijk krijg je ook die fitness om dat te doen. En, ik denk dat wij zondag klaar moeten staan. Ja, met de stand op de ranglijst, hè, is dit eigenlijk al een wedstrijd die je moet winnen om aan te haken? Ja, zeker. Gaan wij ook doen.